Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Opel dealer Orange Motors en Holland Casino. Goedendag, leuk dat je kijkt naar deze extra aflevering van Sportclub Rijnmond, die geheel in het teken staat van de uitreiking van de Sport Awards Rotterdam Rijnmond. De Sport Award die we afgelopen maandag natuurlijk het allerliefst hadden uitgereikt op het SS Rotterdam. Maar je weet, het winterweer gooit een zwaar roet in het eten. Ja, en als dan de winnaars niet naar de Sport Awards komen, dan gaan de Sport Awards naar de winnaars. De komende half uur reiken we dus 7 prijzen uit. De sportman, de sportvrouw, sportploeg, de sportcoach, de sporttalent, de sportvrijwilliger en de gehandicapte sportprijs. Allen hebben in 2017 iets heel bijzonders gepresteerd. Daar gaan we ze voor eren. En 2017 was sowieso al een bijzonder sportjaar. See in the dark, we are rockets pointed up at the stars. What about us? What about all the broken, happy ever after? De eerste twee awards die we gaan uitreiken zijn die van Sportman en van Sportploeg. Don't ever last, stolen from the light by demons of
En dit is hem. De sportman van het jaar die de Sportaward Rotterdam-Rijnmond gaat krijgen voor 2017. Van harte gefeliciteerd. Ja, was je verrast toen je het hoorde? Ja, het is altijd wel een verrassing. En ik ben er wel heel blij mee, om eerlijk te zijn. Het is toch iets waar ik wel trots op ben, zeker. Lijkt me moeilijk om in een teamsport een individuele prijs te moeten ontvangen. Ja, tuurlijk. Ik ben een speler die het van mijn team moet hebben. En afgelopen seizoen ook dat we het met z'n allen hebben gedaan. Met de supporters erachter en iedereen die elkaar heeft geholpen. Dus, maar het is extra speciaal dat je dan ook nog een individuele prijs krijgt. Dat is altijd een waardering. En ook dat je wel goed bezig was. We hebben een prachtig award voor je. Hans Soetert maar van Rotterdam Topsport. Reikt hem uit. Karim, we hadden het graag gisteren op de SS Rotterdam aan je willen uitreiken met veel publiek. Maar namens heel Rotterdam, publiek en vakjury, dik verdiend deze sportprijs van het jaar 2017. Dankjewel, ik ben er heel blij mee. En ik bedank iedereen, mijn teamgenoten natuurlijk en de supporters en heel Rotterdam eigenlijk. Bedankt. We hebben nog meer voor je. Ook nog. Bloemen, kan je mee naar huis nemen? Ja, kan me mijn moeder geven. Ja, dankjewel. Misschien kan je dan ook nog met je moeder een avondje uitgaan, want dat hebben we ook nog voor je. Oh, dat is helemaal top. Nee, dankjewel. Een avond in het Holland Casino. Ik ben wel verwend hoor. Dankjewel. Okay, dit is hem, de sportman van het jaar voor de regio Rijnmond 2017. En hij moet nog even blijven staan, want we hebben er nog één. Want ja, Sliedrecht Sport, Neptunus of Feyenoord, het is toch Feyenoord geworden. Dat zal niemand verbazen, maar ook van harte gefeliciteerd. Ik geef je weer een hand. Ja, bedankt. Sportploeg van het jaar. Ja, ik heb veel prijzen gepakt, denk ik. En het is hartstikke mooi. Ook de waardering en bevestiging dat we als team goed hebben gepresteerd. En ja, landskampioen na zo lange tijd. Dus deze had ik sowieso wel verwacht. Ik had je graag een showballet gegeven en van alles. Maar het is helaas niet zo mogen zijn dat je op een prachtige feestavond je prijs krijgt. Maar daar is Hans weer. Ja. Je zal er niet minder blij om zijn. Nee, zeker niet. Ik ben hartstikke blij mee en het team zal er ook heel blij mee zijn. Dankjewel. Nee. Nogmaals gefeliciteerd. Yes, en je hebt inderdaad voor Rotterdam voor een onvergetelijke dag gezorgd. Dankjewel. Met jouw team. Bedankt. En gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, en dan zijn we al niet klaar, want ook hier horen bloemen bij. Nou, yes. Nog een bos voor je moeder, wie weet. Ja, dankjewel. En ook een heel avondje uit. Met de ploeg? Ja, dat komt. Daar houden jullie wel van, hè? Ja, dat komt wel goed, denk ik. Oké, Karim, gefeliciteerd, ja, sportman. Dankjewel. Feyenoord sportploeg. Volgend jaar, wie weet. Maar voor nu, geniet ervan en heel veel plezier. Zeker doen. Ik wil iedereen bedanken. Dankjewel. Dat waren de eerste twee op naar de sportvrouw. Something to say, 'cause it ain't over until she sings. You had your reasons, you had a few, but you know that I would go anywhere for you. 'Cause it ain't over until she sings. I just need to get it off my chest, yeah, more than you know. You should.
Nee, dit is niet, het spijt me, nee, ik ben niet Caroline Tensen, maar dit is wel Berkel en Roderijs. En we gaan op zoek naar Chantal Blaak. Die woont hier al een aantal jaren met haar vriend Lars van den Broek. En we gaan eens kijken of we haar kunnen verrassen met de prijs van de sportvrouw van het jaar. Ja, hoi. Chantal Blaak. En als we met bloemen komen, weet jij wat er aan de hand is, hè? Van harte gefeliciteerd. Sportvrouw van het jaar, de sportaward Rotterdam Rijnmond is voor jou. Superleuk, dankjewel. Dat had ik nog niet verwacht eigenlijk. Niet liegen. Nee, ik had het nog niet verwacht. Je bent wereldkampioen geworden, Nederlands kampioen geworden. Dan is dit toch een terechte beloning. Jazeker, ja. Ik zei toen ik Nederlands kampioen was, zei ik van mijn seizoen kan niet meer stuk. En toen werd ik ook nog eens wereldkampioen. Toen zei ik mijn carrière kan niet meer stuk. En ja, nu blijven de prijzen komen. Dus dit is wel echt een ontzettende eer. Wereldkampioen op de weg. Heeft het je leven op zijn kop gezet? Op zijn kop. Ja, het heeft mijn leven wel een klein beetje veranderd. Ik voel me nog eigenlijk hetzelfde. Ik ben nog gewoon Chantal. Maar ja, er is wel heel veel op me afgekomen de laatste weken. En ik moet zeggen dat ik er eigenlijk alleen maar van geniet. Je verslaat Lucinda Brandt en Marieke Keizer. Vind je dat je een terechte winnares bent? Sowieso iedereen die genomineerd wordt verdient het. Dus terecht. Ja, je wil natuurlijk altijd winnen. Dus ik dacht, er kan wel een eind komen met een Nederlandse titel en een wereldtitel. Maar je weet het natuurlijk nooit. Het is toch ook een publieksprijs. En ik vind het echt een hele eer dat ik heb gewonnen. Feyenoord werd kampioen en heel Rotterdam werd gek. En daarna ging het in het begin van de competitie allemaal wat minder. Hoe is dat met jou? Verwacht je dat het bij jou zal gaan? Heb je nog de drive om door te gaan nu je het allerhoogste hebt bereikt? Ja, dat is wel een goede vraag eigenlijk. Dat is in het begin eventjes afwachten hoe je ermee omgaat, hoe het voelt. En ik kreeg direct de vraag na de wedstrijd van wat gaat dat volgend seizoen brengen? Nou, dat is sowieso moeilijk om te antwoorden. En nu voel ik me eigenlijk vooral heel erg gemotiveerd. Ik ben heel gedreven. En als ik elke dag dat truitje aantrek met trainen, dan sta ik met een glimlach, stap ik op mijn fiets. En ik voel ook niet zo heel veel druk. Ik heb er gewoon heel veel zin in. Chantal Blaak, sportvrouw van het jaar. Prachtige winnares. We zijn even van auto gewisseld en we gaan nu drie categorieën achter elkaar doen. Straks het sporttalent van het jaar, daarvoor de gehandicapte sportprijs. Maar nu eerst de sportvrijwilliger van het jaar. En dit zijn de drie genomineerden. You in your world and I'm caught in the middle. I cut the edge of the knife and it hurts just a little. Ik ben Kevin van den Berg, ik ben 20 jaar. Ik volleybal bij Volley Zuid in Rotterdam. Ik geef training, ik zit in de technische commissie. Ik organiseer heel veel activiteiten voor de jeugd. Jeugdkampen, toernooien, dat soort dingen. Ik draai bardiensten, ik fluit. En ik hoop ook dat er steeds meer mensen, een beetje van mijn leeftijd, ook zich in willen zetten. Je merkt dat toch de vrijwilligers steeds ouder worden die wat doen, ook bij ons de club. Dus ik hoop dat toch mensen bijvoorbeeld uit mijn team of van mijn leeftijd zich ook steeds meer gaan inzetten en leuke dingen gaan doen, gezellige vereniging maken. Ik ben Annette van der Vaart, ik hoor bij Rotterdam Atletiek. Ik train de jeugd van 6 tot ik denk een jaar of 18. En alle randactiviteiten die daarbij horen, daar organiseer ik er mee. Vrijwilligerswerk is belangrijk omdat je daardoor mensen bij elkaar brengt en daarmee mensen een stukje verder op weg helpt. Ik ben Mark Knoet, ik hoor bij hockeyclub Dashaven en ik doe wedstrijdsecretariaat, kinderen trainen, fluiten en bij de club helpen eigenlijk. Eén, het is een hele leuke sport. En twee, het is gewoon heel leuk om met elkaar samen in de wijken dingen te doen. Ik denk gewoon dat je samen gewoon, zeker in zo'n wijk als Dashaven, dat je gewoon samen dingen moet doen. En dat kan niet altijd gesponsord zijn of betaald door een overheid of een gemeente. Maar dat kan wel als je gewoon allemaal zelf een klein stukje van je tijd inlevert en gewoon iets opzet, gewoon aan de slag gaat. Ja, en dit is hem, de sportvrijwilliger van het jaar, Mark Knoet van Hockeyclub Delfshaven. Van harte gefeliciteerd, we staan voor het clubgebouw, we staan voor een prachtig logo en je hebt een prachtige prijs gewonnen. Jazeker, heel blij, dat is een enorme eer, een enorme waardering ook, leuk.
Maar een groot hockeyveld zie ik hier niet liggen. Nee, hebben we nog niet. Komt er hopelijk aan binnenkort. Maar voorlopig doen we het op openbare velden en af en toe lenen we velden van andere clubs. Is dat werkbaar? Ja, ja. Ja, het is af en toe wat geregeld omdat je verder weg moet, maar het is wel te doen nog tot nu toe. Gert-Jan Lammers van Rotterdam Sports Support is erbij. Mark, van harte gefeliciteerd. Dank je wel. Fantastisch om te zien hoe jullie met ondernemerschap, lef en ook een beetje creativiteit deze club uit de grond gestampt hebben. Dank je. Verdient heel veel lof. Natuurlijk, jij als vrijwilliger van deze club, maar deze prijs staat ook wel een beetje symbool voor al die vrijwilligers in de sport die week in week uit ontzettend goed werk doen, maar jij in het bijzonder dit jaar. En je verdient hem dus als geen ander. Dank u wel. Ik ben Zwartsef Maassen. We zijn bij voetbalvereniging Transfalia Z2. Ja, en het is gewoon een wereldclub. Het is gewoon, de mensen zijn hier fantastisch en je wordt hier niet als een geger. Alle mensen zijn hetzelfde. En als wij bijvoorbeeld status gevoetbald hebben, ja, dan vragen alle mensen, hey, wat hebben jullie gedaan? Of je wordt niet als in een kleine hoek gezet als scheefspeler. En dat vind ik gewoon fantastisch. Een jaar of 10 geleden, toen wilden we gaan zeilen met een aantal mensen met een beperking. En dat bleek eigenlijk onmogelijk te zijn. Dus toen is er een zeilbootje geregeld en zijn we in eerste instantie met een klein aantal mensen op een zondag gaan zeilen. En dus langzaam is dat uitgebreid. En zo is uiteindelijk de stichting gestart. Zodra ze in de boot zitten, dan zie ik een stukje ontspanning ontstaan. De wind in de zeilen, ja, geeft rust aan de mensen. Ik ben Ian Korpel, 19 jaar oud en we zijn bij TV Alexanderstad. Een leuke club, een sociale, maar ook een fanatieke club waar ze echt kijken wat hij of zij in huis hebben. Het is niet zo'n club van ach, ze zijn zo lekker bezig laatst, maar en dat is het mooie aan deze club. Ik word steeds beter, al zeg ik het zelf, maar dat heb ik aan de vereniging te danken. En dat waren de genomineerden. En hier staan de winnaars. En dan vraag ik je af, wie zijn dat dan? SGT Alexanderstad, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Met de gehandicapte sportprijs. Dankjewel. Bij de Sport Awards Rotterdam-Rijnmond 2017. Ja, dat is wat. Als je meedoet aan zo'n prijs is leuk, maar een win is nog veel leuker natuurlijk. Ja, dat klopt helemaal. Het is, wij doen het niet voor de prijzen, maar het is hartstikke leuk om gewaardeerd te worden. En vooral voor onze sporters is het nog veel leuker om gewaardeerd te worden en ook een keer in het zonnetje worden gezet. Wat is jouw rol bij Alexanderstad? Ik geef tennisles aan verstandelijk beperkte en lichamelijk beperkte. En hoe ben je daar zo bij gekomen? Nou, dit is mijn oma. En zij heeft het opgezet. En uiteraard ben ik komen helpen. En dat doe ik met heel veel plezier. En toch wil ik van oma even weten, waarom is oma daar ooit mee begonnen? Omdat ik in Amerika zag ik het volop. Wij reizen door Amerika heen, 9 weken. Daar hebben we op verschillende plaatsen gezeten. En daar zag ik het. En die deden al mee aan Special Olympics wereldwijd. Nou, ik vond dat in Nederland ook moest gebeuren. En zeker in Rotterdam. Nou, ik ben net zo trots als jullie dat ik hem aan jullie mag overhandigen. Hij is een beetje gehandicapt, dus past er een beetje. Past er wel bij dan. Pak hem met twee handen aan. Maar goed, jullie hebben hem dik verdiend. Een van de initiatiefnemers om met gehandicapten te gaan tennissen. En daarmee ook wel een beweging ingezet in het Rotterdamse. Dus ik ben heel erg blij om hem aan jullie te mogen overhandigen. Dik verdiend. Dankjewel, Gert-Jan. Alsjeblieft. En dat is niet alles. Want jullie gaan ook nog met een aantal mensen van de club. Gaan jullie een prachtige, volledig verzorgd uitje meemaken. Dus ook voor jullie. Hartstikke leuk, dankjewel. Wordt aangeboden door Holland Casino, dus fantastisch. Nou, hartstikke bedankt. Don't act like you know me, like you know me, na na eh. I am not your homie, not your homie.
Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me. Nah, nah, yeah. I am not your homie, not your homie. We zijn in de Torf Mavo in Hilversberg. We zijn met wat mensen van Rotterdam Topsport. En pa en ma van Alida van Dalen zijn er ook bij. Want ze weet dat ze gewonnen heeft, maar niet dat we haar nu komen verrassen met deze prachtige prijs. Ze heeft gewoon les. Wat voor les heeft ze nu, pa? Ze heeft nu Engels. Engels? Van mevrouw Vermeulen. Van mevrouw Vermeulen. Ik ga het toch in het Nederlands doen, hè? Maar... Voel me nou net Sinterklaas. Ja, okay. Goedenavond, toegenomen. Goede... Tot zover morgen. Het voorbeeld. De toets begint. Mag ik even storen alsjeblieft? Lees eerst opgaan. Ik ben op zoek naar het sporttalent van het jaar. Zou het sporttalent van het jaar even op willen staan? En zou de klas even voor haar willen applaudisseren? Alida, je wist het al, hè? Ja. Maar niet dat we vandaag zouden komen, hè? Nee. Je vader, je moeder, ze zitten allemaal in het complot. En deze is voor jou. Jij bent het beste sporttalent van deze regio in 2017. Je hebt fantastische prestaties geleverd. Je hebt fantastische andere talenten verslagen. En deze is voor jou. Dank. Alsjeblieft. Wat vind je ervan? Ik ben echt super blij daarmee. Echt, ik had het niet verwacht. En hoe is dat? Want je wordt getraind door je moeder, Jacqueline Gormachtig. Zelf ooit ook sporttalent van Rotterdam in 89, sportvrouw in 93. Jullie zijn bijna dag en nacht met elkaar bezig, hè, om beter te worden. Ja, dat is zeer zeker waar. En hoe is dat leuk? Hebben jullie wel eens ruzie? Nee, het gaat gewoon zoals normaal. Ook als je gewoon trainer bent en ja. Je moeder was heel goed. Ga jij beter worden? Sowieso. Ik ben de directeur van Rotterdam Topsport en ik feliciteer jou natuurlijk vanzelfsprekend van harte. Het was ontzettend jammer dat we afgelopen maandag op de SS Rotterdam het feest niet hebben kunnen vieren. Ik weet dat jij heel erg teleurgesteld bent. Nou, en terecht. Nou, wij zijn van Rotterdam Topsport heel erg trots op onze talenten in Rotterdam. En daar hebben we ook wat voor over. Dus je krijgt van ons een cheque van €750. Je mag hem besteden waaraan je wil. En we wensen je daar heel veel succes mee. En we gaan jou natuurlijk volgen totdat we je dadelijk zien op de Olympische Spelen. Want dat heb je gezegd. In de krant zei je ook, ik wil beter worden dan moeder. Ik ga haar records van eraf pakken. Nou, dat is je van harte gegund. Heel erg gefeliciteerd. Alsjeblieft. Alida van Dalen gaan we ongetwijfeld nog veel van horen in de toekomst. Ben u onderweg naar de Coolsingel, naar het stadhuis? Want ik heb een afspraak met de sportwethouder van Rotterdam, Adriaan Visser. Want ook voor hem was het een bewogen sportjaar. Wethouder Adriaan Visser, 2017 zit er bijna op. Als u terugblikt op één van uw portefeuilles, sport. Wat is dan het eerste? What comes to mind? Nou, dat we een fantastisch jaar achter de rug hebben. Met hele mooie sport. Breed sport, maar vooral natuurlijk heel veel mooie topsportevenementen. Ik vond het short track in Ahoy. Een ijsbaan neerleggen midden in Ahoy, dat is natuurlijk heel bijzonder. En dan ook nog deze kampioenschappen die daarbij had. Prachtig. Ik vond van de zomer de triathlon, dwars door de stad op een hele kleine plek. Het was een beetje slecht weer af en toe, maar we hebben wel echt genoten. Ja, en we hadden natuurlijk een evenement in mei hier op de Coolsingel. Ja, dat was voor mij absoluut het hoogtepunt. Tweede bevrijdingsdag noem ik het. Ja, ik heb er heel lang op moeten wachten. Ik heb die dag toen ook gezegd. Ik heb een zoon van 17, die had het nog nooit meegemaakt. Dus die heb ik van school hierheen naar binnen moeten sleuren. En we hebben samen genoten.
Ik denk dat we heel Rotterdam een beetje hebben opgetild. Iedereen was blij en ik denk dat dat nog steeds geldt. We moeten een beetje weer de punten verzamelen, zullen we maar zeggen. Maar ja, als je na 18 jaar zo'n bevrijding hebt, dan vind ik een tweede bevrijdingsdag, we moeten ook niet gek gaan doen. Maar het is wel een mooie uitdrukking. 2017 was super. Kan 2018 daar overheen? Nee, dat kan eigenlijk niet. Dat zou heel erg leuk zijn. Maar volgens mij moet je af en toe gewoon een moment markeren en zeggen, 17 was echt een fantastisch sportjaar met een heel erg hoogtepunt rondom Feyenoord. Moet er ook eerlijk in zijn. 18 wordt een geweldig sportjaar. Maar zoals 17, ik denk dat dat niet gaat lukken. Dan wil ik terug naar een minuut uit 2017 van u. Kies hem uit. Een minuut die zegt, dat was mijn mooiste sportminuut van 2017. Ja, dat was de eerste minuut van de laatste wedstrijd van Feyenoord. Dat is heel simpel. Kuit die hem erin, jaste. En de extase in dat stadion. Fantastisch. Waar was u, waar zat u en wat deed u? Ja, ik heb dat van de zomer ook gezegd. Ik was door Allard Kastelein, de directeur van het havenbedrijf, uitgenodigd. Die zei, joh, het is de laatste wedstrijd, laten we er een familiedag van maken. Neem je vader mee. Mijn vader is 87, zijn vader is 90. Of over de 90. En toen hebben we ook allebei onze zoons meegenomen. Dus er waren drie generaties van Allard Kastelein, drie generaties Adriaan Visser. En we hebben staan huilen toen die extase er was. Mooi. Ja, dat was heel mooi. Ik heb zoveel mannen horen zeggen, ik heb staan huilen. Ja, ik schaam me daar helemaal niet voor. Ik heb daar heel lang naar uitgekeken. Iedereen weet dat het mijn club is. En als je dat mag beleven met elkaar, en ook op die manier, in die context. Ja, dat was, jij vraagt het, hoogtepunt van het jaar. En we hebben de laatste week gedaan en dat willen we voortzetten. Maar het begint altijd bij de volgende wedstrijd. En daar moet ook de focus liggen. En dat zullen we morgen. Dancing is what to do. Dancing is what think of you. Dancing is what cleans my soul. Dancing is what makes me whole. Dancing is what to do. Dancing is what think of you. Dancing is what cleans my soul. Dancing is what makes me whole. Ja, de laatste van de 7 awards, de Sport Awards Rotterdam Rijnmond, is voor de trainer van Feyenoord. En dat zal helemaal niemand vreemd vinden. Giovanni van Bronckhorst, van harte sportcoach van het jaar van het hele Rijnmondgebied. Je had hem stiekem wel een beetje verwacht, denk ik. Nou, verwachten. Ik ben niet iemand die dingen verwacht. Maar uiteindelijk ben ik natuurlijk wel blij dat ik het geworden ben. Niet voor mezelf, maar meestal als je als coach iets vindt, dan is je team ook succesvol. Ik denk dat altijd samen gaat. Dus in dat opzicht ben ik blij voor mijn team. Dat we kampioen zijn geworden. En als dit daaraan vasthangt, so be it. Realiseer jij dat jij meer dan een titel geschonken hebt aan Rotterdam en de omgeving? Want dit is vele malen groter geweest, die blijdschap op 14 en 15 mei. Ja, dat is natuurlijk iets wat blijft. Die emotie blijft bij mij. Ik denk bij heel veel Rotterdammers, heel veel Feyenoorders. Wat je ook zegt, het is natuurlijk na 18 jaar kampioen van Nederland. Maar ik denk ook de hele aanloop ernaartoe, hoe mensen daar naartoe leven. Uiteindelijk na het verlies bij Excelsior, een week later de euforie. Met het feest in het stadion, het feest op de Koolsingel. Dus dat zijn dingen die je nooit meer vergeet. Bij een erkenning hoort een award. Giovanni, hi. We hadden hem graag gisteravond op het SS Rotterdam aan je willen overhandigen. Maar namens het Rotterdamse publiek en de vakjury, geen twijfel voor dit jaar met jouw ploeg, sportcoach van het jaar 2017. Dankjewel. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Super. Niet je eerste, hè? Merci. Wat zei je? Niet je eerste. Nee, in 2010 ook sportman van het jaar. En die ziet hetzelfde uit. Dus kunnen ze mooi naast elkaar. En dan hebben we ook nog wat voor je vrouw meegenomen. Oh, super.
Dankjewel. En je kan helemaal thuiskomen. Je kan een avondje met haar op stap. En waar gaan we naartoe? Naar het casino. Oh, dat is mooi. Hou je daarvan? Moet ik geld meenemen? Of? Dat wel, ja. Nee, dat komt goed. Dankjewel. Ik ben, wat ik zei, blij met deze erkenning. Blij natuurlijk met het kampioenschap. Ook dat mijn ploeg ook ploeg van het jaar geworden is. Karim, sportman van het jaar. Dus in dat opzicht een heel mooi jaar voor Feyenoord. We zijn weer terug, daar waar we de uitzending begonnen. Dit waren de Sport Awards Rotterdam-Rijnmond. Helaas niet op een swingend SS Rotterdam, maar daar kon helaas ook niemand wat aan doen. De waardering voor de sporters was er in ieder geval niet minder om. Volgend jaar gaan we er weer een groot feest van maken. Bedankt voor het kijken. Morgen niet vergeten, FC Rijnmond, 7:15. Tot ziens! Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Opel Dealer Orange Motors en Holland Casino.